Ja, iedereen kan trekken en zo. Maar dit is eigenlijk een beetje grutter. Hoeveel pk heeft zo'n ding dan? Ah, dat verschilt wel wat. Maar ze zitten alleen bij om de 10.000 pk. Dus dat heeft wel wat te zeggen. En het rood hier op vrijwilligers? Ja, wij hingen helemaal bij elkaar van vrijwilligers. We hebben om de bij de 100. En ja, zonder vrijwilligers weer niet. Wat een herrie. Ja, dat was de rondzicht van Erik, maar ja, dat had ik wel aan hoor. Er zit geen uitlaten op hoor. Ja, dan mag je aan de Damwedstrijd gaan. Dat is niks voor je. Nee, dat had ik wel wat om net. Ja, zeker. Dan zit ze me nog mooi uit de zoon, maar ze met die in de loft in gaat. Keer al ja. We hebben kerstmis. Wat? Kerstmis. Kismis? Ja. We moeten de prijzen uitreiken. Oké. Ja. Dus ja, en dan moeten we de hele dag, als dan een klasse clear is, dan is het eigenlijk de bedoeling dat wij hier staan om de prijzen te trekken. Ja. Dus, en natuurlijk een beetje lachen en zwaaien. Ja. Gisteren zijn dan? Ja, knap. Ja. Ja, en ik al je mannen. Ja, klopt, maar die blijven achter de hekken, hè? Oh ja. Ja, Dat scheelt. Er woont soort moois op de foto, maar dat maakt steeds mooier man, hè? Dus Dan mooi het pas. dat mooi pas. En winnen dan, hè? Oh ja. Ja. Dus dat komt nog goed met je. Ja, we hopen het wel. Denk het wel. Jazeker. En voor de bloemen en de bekers en natuurlijk van jullie heren zo met applaus vieren achter de toon Supersport Brux. Dank u wel.